Ik weet dat ik nog in de ambulance lag, dat ik de hobbeltjes voelde hè, toen we in de auto in de ambulance lagen, maar ik weet verder helemaal niks meer. Ik werd pas wakker in het ziekenhuis en toen zag ik zeg maar weer ja, wat de verpleegsters zo zag ik en ik hoorde weer wat geluid, maar en voor zover ik weet, verder weet ik helemaal niks meer. Stefan stiert kwalijk boeten de metro of hij krijgt een vuurwerkbom naar hem tagooit. Die ontploft in zijn gezicht. Ik vleerde er flessen drank bij hem del. Toen wij in de metro zaten, zijn we 1 halte te vroeg eruit gezet. Naar mijn weten, wat ik allemaal hoorde. En natuurlijk, van aan beide kanten was er wel geschreeuw en dat hoort bij het voetbal. Maar nee, zo erg als dat daar gebeurde, heb ik het sowieso nog nooit gezien. Dus, en ik heb het, zelf heb ik het maar 5 minuten meegemaakt ongeveer. Hè, dat ik die mensen, die Ajax-sporters daar zag en politie en ME. En daarna ben ik gewoon echt, ja, was ik van de wereld, zeg maar. Mandje mocht Stefan weer naar huis. Hij went nou tijdelijk bij zijn ouden. Hij kan nog net zien bij zijn linkereeg en daarom had er hulp nodig. Ja, toen ik echt in het ziekenhuis was het nog veel erger natuurlijk. Maar er zit een soort kneuzing in mijn oog en precies op het stukje waar ik zeg maar scherp mee moet zien. Dat stukje, daar zit een kneuzing in. En vandaar dat ik dus, als ik mijn rechteroog dicht doe, zie ik alleen maar wazige beelden met links. Dus ik kan niet meer recht goed kijken, ik kan niet meer goed dingen lezen en staren, dat lukt gewoon niet meer. De Lijouter had 50% kans dat het zicht in zijn linkereeg nooit weerom komt. Daarmee komt zijn taxiopleiding ook in gevaar. Hij wil nou eerst weer stellen en daarna hoe wagen de Cambuur supporter juridische stappen. Aangezien het ook de fout van de Amsterdamse politie is en van de gemeente Amsterdam, zou ik misschien daar mijn schade op kunnen verhalen. Hè? Dat ik daar sowieso naartoe stap om te horen hoe en wat. Want ja, het is niet mijn bedoeling geweest om zo uit Amsterdam weg te komen, zeg maar. En aangezien wij dus echt een halte te vroeg uit moesten, uit de metro, is het toch een beetje min of meer hun schuld dat wij bekogeld werden, zeg maar.